Wow. Sommige mensen komen speciaal soms maar voor één zo'n run naar de wedstrijd toe. Oftewel, dan gaat hij zo hoog in die eerste meters. Maar hij slaat in dit opzicht dan een keer niet door, om het zo even uit te drukken. Dat betekent dat hij mooi terugkomt naar een ideale treklijn. Maar gaat hem gedurfd aan met niet al te veel gewicht voorop. Maar deze sleepwagenafstelling geen probleem. Betekent daarmee help je af en zal het voor Gert-Jan Pauli opgelucht ademhalen zijn. Want wij hebben natuurlijk nog een finale, zometeen van de Superstocks. Maar het is ook zo dat wij de beste 4 in ieder geval gaan meenemen naar de avondsessie. En dan is daar door de organisatie nog een wildcard te geven. Wanneer dat ik dat te horen krijg, dat weet ik nog niet. Maar ik ga beloven dat ik u voor het einde van deze middagsessie ga meenemen.